Dit is Rondje Regio, met vandaag documentaire over grafkelder in Horst. Regiopoli Vickery Panningen verhuist. Terug naar het hoogwater. In Roermond, maar eerst naar Horst aan de Maas. De familie van Wittehorst, dat waren eigenlijk de heersers van Horst en de regio, bijna 2 eeuwen. Vanaf begin 16e eeuw tot begin 18e eeuw zo ongeveer. En dat betekent dat zij van belang zijn geweest, erg van belang zijn geweest voor de geschiedenis van Horst en voor de regio. Zo heeft de familie van Wittehorst het Gasthuis gesticht. Het voormalige ziekenhuis dat inmiddels een theater is. En ook de kelken, preekstoel en de kerkklokken van de Lambertuskerk in Horst zijn afkomstig van de adellijke familie. Ik heb in 2017, 2018 een film gemaakt over de kerk. En toen kwam de deken, was ik aan het interviewen. En die zei, ja, hier ergens onder die kerkvloer moet nog de grafkelder van de familie van Wittehorst liggen. Het is mijn grote ambitie om die nog een keer te zoeken en te openen als hij er nog is. En toen de camera uitstond, toen zei ik, goh, heb je al wat gedaan met die ambitie? En toen zei hij, eigenlijk nog niet veel. En toen heb ik eigenlijk het initiatief genomen samen met hem om een werkgroep te formeren. En toen zijn we gewoon op zoek gegaan naar de grafkelder van de familie van Wittehorst. En ik nam regelmatig mijn camera mee en heb het beeldmateriaal verzameld wat ik nodig had om deze film te kunnen maken. We zien hier een vierkant rechthoek afgetekend van 2,5 bij 2 meter, waar heel vrolijk bij staat grafkelder. Aha. Dus we kunnen deze tekening zo op de plattegrond van de kerk projecteren en zo uittekenen, uitzetten waar we ons booronderzoek moeten uitvoeren. Het is gelukt, we hebben de grafkelder gevonden, een holle ruimte onder de kerkvloer. Ondanks dat Stas al veel wist over de Van Wittehorsten, heeft hij tijdens het maken van de film toch nieuwe dingen geleerd over de familie. Een van de leuke details van de film is nog dat ontdekt is, nog niet zo lang geleden, dat Johan de Oude, dat was de eerste van Wittehorst die zich in Horst vestigde, dat een verre voorouder is van koning Willem-Alexander. En zo zie je dus dat je op verschillende manieren het verband kunt laten zien tussen de nationale geschiedenis en onze geschiedenis. De documentaire De Verdwenen Grafkelder wordt vrijdagavond 2 keer vertoond in het Gasthuis in Horst. De regiopoli van Vickery en Panningen gaat enkele honderden meters verhuizen. Het merendeel van de dienstverlening wordt vanaf 1 oktober vanuit het Panteleon gedaan. Dit is eigenlijk de plek bij uitstek als het gaat om Panningen en alle omliggende dorpen. Het idee om de verhuizing richting het Panteleon te realiseren is ook om dichter bij de huisarts te zitten. Ze zitten natuurlijk heel dicht in het proces als eerste lijnszorgverlener. Daardoor zijn we ook iets directer bereikbaar en weten we elkaar ook beter te vinden. En daarnaast komen we ook op een plek die voor de hele omgeving Panningen natuurlijk de plek is voor zorgverlening in Panningen en omgeving. Voor wie röntgenfoto's of een hartfilmpje moet laten maken of op spreekuur wil bij een van de specialisten, kan na de verhuizing terecht bij het Panteleon. Dit is het nieuwe röntgenapparaat. We hadden op de oude locatie al een röntgenapparaat staan, maar die was ongeveer 10 jaar oud. De vorige huurder, dat was DVU, Diagnostiek voor U, die had hier ook een röntgenapparaat. Ook ongeveer 10 jaar oud, dus het werd tijd voor vernieuwing. Dus we hebben onlangs een volledig nieuw röntgenapparaat hier geplaatst. Ja. Eigenlijk is het best wel bijzonder. De regio als Panningen heeft een eigen regiopoli, dat heeft Reuver en Horst natuurlijk ook. Alleen zij hebben geen röntgenapparaat. Het is toch wel een volwaardige regio waar we qua beeldvorming ook volledig aanwezig willen zijn. Vandaar ook de keuze om hier een röntgenapparaat te plaatsen. Nieuw op die locatie is een echoapparaat en daarmee is het mogelijk om alle soorten echo's te maken, zoals van het hart. Dit is ons nieuwe echoapparaat. Het is er zelfs eentje met 2 modules. We hebben radiologische echo's die we ermee kunnen doen en de cardiologische echo's. En hij voldoet helemaal aan de standaard zoals we het in Venlo ook hebben in het medisch centrum. Dus wat dat betreft gaan we echt wel een stap omhoog als het gaat om de radiologische dienstverlening. Ja, en ook zo'n apparaten zijn bij zo'n regiopolis ook nauwelijks aanwezig? Of?
Klopt, ook dit apparaat is eigenlijk van de regiopolis die we hier hebben in Noord-Limburg is dit de enige regiopoli die een echografisch apparaat heeft. De bloedafname gaat wel naar een ander pand, namelijk tegenover het Pantheon. Dat heette voorheen Pandside, maar heeft inmiddels een andere naam. We gaan wel nog bloedafname hier verzorgen, maar dat is eigenlijk alleen voor de patiënten die vanuit de spreekuur komen. Maar voor de patiënten die regulier een bloedafspraak hebben, die zullen aan de andere kant naar Panzane gaan. Dat is een nieuw centrum waar ook andere zorggerelateerde partners zitten. Maar dat is ook vanuit de patiënt dat we daar naartoe gaan, zodat we op begane grond ook netjes iedereen kunnen bedienen. Momenteel vindt de installatie plaats van de apparaten en volgende week volgt de definitieve verhuizing. Vanaf 1 oktober gaan we hier aan de slag. Het is wel zo dat we in de dagen daarvoor iets tijd nodig hebben om natuurlijk het een en ander te verhuizen. En daarom zijn we op de woensdag en de donderdag gesloten. Dus 29 en 30 september dan zullen we heel even dicht zijn, waarna we vanaf 1 oktober helemaal live zijn. Juli 2021, hoogwater in Limburg. Melkveehouder Ruud Hamons en zijn familie uit Roermond beleefden heftige dagen. Ze hebben voor de 6e keer sinds 1984 de koeien moeten evacueren. Hamons verwacht dat de schade nu op €100.000 ligt. Ook zijn ouders moesten de boerderij verlaten omdat deze onder water was gelopen. Het bedrijf ligt op een schiereiland Hateboer bij Roermond. Nu is het water weg. Hoe is het met Ruud? Ja, alles is weer een beetje terug naar het oude normaal, zou ik maar zeggen. Hier wel. Koeien lopen weer aan de wei, al het vee is terug. De percelen zijn allemaal opgeruimd, zover als dat we konden. Dus ja, dat is op zich wel allemaal weer aan de gang. Installaties draaien weer, dus bedrijfsmatig loopt het weer allemaal zoals het moet. En de woning, daar hebben we nog wel even werk aan. Dus ja, dat is hoe de status op dit moment is. Ja, er is veel schade geweest. Veel schade aan elektronica. Ja, gewoon ook veel mensen die gewoon heel veel werk hebben moeten verzetten. Praat ik eventjes ook de mannen die de melkmachines op alle plekken weer in orde hebben moeten maken. Die hebben dagen daaraan gewerkt. Dus ja, daar is op dat gebied gewoon veel schade. En we hebben gewoon veel werk gehad. Al die percelen schoonmaken, alles hier schoonmaken. Ook veel hulp gehad. Dus dat is ook gewoon mooi. En dan krijg je ook veel gedaan. Ze waren ook weer relatief snel weer terug met de koeien. We zijn in principe maar 7 dagen met de melkkoeien weg geweest. Omdat ja, die wilden we ook gewoon zo snel mogelijk terug hebben. Want dat duurde, dat kostte veel tijd. Het jongvee hebben we wat langer laten zitten. Die zijn daar nog 14 dagen gebleven en toen was eigenlijk alles wel weer terug. Ja, wat vinden die koeien daar nou van zo'n verhuizing? Ja, die verhuizing aan zich vinden ze helemaal niks. Wagen op, wagen af. Nou ja, het zijn ze en niet heel erg gewend en het wordt er gewoon niet beter op. Maar ze zijn ja, goed verzorgd op de plek waar we terecht konden. Goed gevoerd, dus daar hebben ze eigenlijk niks van geleden. Toen ze terug waren, ja, dan is het wel wat vervelend. Dan komen ze hier op het bedrijf en je merkt toch, voer wat allemaal in het water is geweest. Dat voer niet lekker en eigenlijk wil je ze er dan gewoon goed voor wennen en dat lukt niet direct. Dus dan merk je wel dat als ze terug zijn, dan komt er wel een terugval. Maar nu gaat dat weer allemaal zijn gangetje. Ja. Ja, dus eigenlijk loopt het allemaal weer. Eigenlijk loopt alles weer. Alles loopt weer. En ja, het was gewoon een drukke tijd, maar nu gaan we weer in het normale regime, zal ik maar zeggen. Ja, en heb je er wat van geleerd? Ja, heb je er wat van geleerd? Nou, als ik terug ga kijken, denk dat ik ben gewoon heel erg blij dat we het besluit hebben genomen die donderdag om te vertrekken. En dus daarmee hebben we eigenlijk alles heel rustig kunnen doen. Dan gaat er nog heel veel tijd in zitten, want je moet het allemaal geregeld krijgen. Maar dat is gewoon goed geweest. Dat we niet met water in de stal koeien hebben moeten laaien. En dat is allemaal goed gegaan. Ja, en verder, ja, wat kun je ervan leren? De volgende keer denk je misschien aan dingen die je nou tegenkomt van, dat had ik nog omhoog moeten zetten. Maar je merkt gewoon, de tijd loopt gewoon weg. Hè. In principe 2 dagen voordat we weggingen werd het pas echt duidelijk dat het niet helemaal goed ging. Ja, en dan moet je eigenlijk snel gaan schakelen. En dat zie je hier eigenlijk op deze straat overal, hè, ook in de recreatie. Ja, je kunt dat in zo'n korte tijd niet regelen. Dus als er iets van te leren is, ja, moeten we proberen dit sneller aan te zien komen. Maar ja, daar heb ik het verstand niet van. En ja, ik weet ook niet of het überhaupt kan. Heb je ook financiële ondersteuning gehad? Nee, op dit moment niet. In principe is dat omdat wij aan de Maas zitten, een primaire waterkering zoals ze dat noemen, dat is niet verzekerbaar. Dus dat houdt dan op.
We hebben natuurlijk wel aangemeld voor het Nationaal Rampenfonds. En we hebben ons ook aangemeld voor die €1000. Die hebben we trouwens wel gehad. Dus in zoverre hebben we die ondersteuning wel ontvangen. En dat andere loopt allemaal nog. Dus daar komen straks een keer, en men verwacht ook dat dat nog wel een tijdje duurt. Er komen experts die komen hier in het gebied kijken van wat er allemaal is. Zoveel mogelijk proberen vast te leggen van ja, welke schades dat we hebben. En dan maar zien wat daar uitkomt. En de belangrijkste hulp was toch ook gewoon de hulp van de mensen die gekomen zijn om ons hier alles weer schoon te maken. En dat gaat om echt heel veel mensen die heel veel dagen hard gewerkt hebben. En dat is wel mooi. Oké. Lust je melk? Ik lust heel veel melk. Dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken. Fijn weekend en tot volgende week.